Hallo. Hallo. Zijn we er? Ja. En waar zijn we dan? We zijn in Bunschoten. Als je iets omhoog zoomt. Even kijken waar de molen is. Ja, kijk uit. Als kan je klap van de molenwiek. Kavermolen, nou ja. Ach. Die hebben we al gehad. Die hebben we al. Die hebben we al binnen. Hij is mooi, hè? Hij zal vast nog wel eens draaien, denk ik. Maar vandaag niet. De molen is 122 jaar oud. Waar zie je dat? 1899. Oh ja, het is wel een enorm donkere wolk boven de molen. Als die molenwiek een paar klappen geeft, is die wolk weg. Is de wolk weg. Ja. Korenmolen De Hoop, Bunschoten. Nou, dat moeten jullie maar eens nazoeken op internet als jullie echt willen weten hoe het zit. Maar ik ben altijd gek geweest op madeliefjes. In de tuin vroeger, bij mijn schoonvader, de vader van Govert, stonden altijd een heleboel madeliefjes. En nou hebben we zelfs een schoondochter die madelief heet. Nou. Ruik je? Heel sterke lucht. Was het niet zo dat je dan een wens mocht doen? Volgens mij wel. Maar dan moet je hem geloof ik in één keer helemaal blazen, hè? Toch? Nou. Een wens doen. Hollandser kan bijna niet, hè, dan zo. Hey Govert. Hallo. Mooi hier, hè? Ja, toch? En zo dicht bij huis, hè? Volgens mij heb jij hier wel wat herinneringen liggen. Spakenburg. Ja, hè? Zeker. Maar dat hebben we al eens eerder gevlogd, volgens mij. Graaf en Koelewijn. Nou, hè? Allemaal Spakenburgse namen, hè? Allemaal voetballers van IJsselmeervogels, Spakenburg. Die ook allemaal persoonlijk gekend, of dat dan weer niet? Nee, van naam en interviewtje na de wedstrijd. Waar zouden ze zich nou ineens zo druk om maken, joh? Nou ja, grappig, hè? Oh, maar wacht even, zitten daar die kleintjes misschien? Kijk, want ze jagen die andere twee weg. Zie je dat? Ze zijn heel boos. Kijk dan, kijk dan. Zie je wat ze dan doen? Gaan ze helemaal plat? De aanval is nodig. Ja. Mooie plaatjes kun je hier maken. En daar hebben we gezeten. Leuk terras hoor. Kunnen we wel eens naartoe gaan. Bij de molen. Daar bij die molen. Als je nou hard blaast, Govert. En dan? Dan mag je een wens doen. Ik wens dat we een mooie zonnige zomer krijgen. Met heel veel vrijheid. Ik wens dat we een mooie zonnige zomer krijgen. Met heel veel vrijheid. Dat gaat vast lukken.
Hé, hey, die kennen wij wel, Govert. Jeetje, die is oud. Ik heb ooit in Den Haag vakantiewerk gedaan. Toen zat ik nog op school. Bij de oude Haagse van 18 zoveel. Ja? Verzekeringsmaatschappij. En dat was een onderdeel van RVS. Vredig landschap. Zo, met die molen erboven. Je hoeft voor hele mooie dingen niet heel ver weg, hè? Zo mooi met die lucht zo. Echt leuk. Mijn balkonnetje weer gepimpt. Plantjes gekocht. Ongeveer de enige die het uithouden hier op het balkon. Omdat het hier eigenlijk heel gauw heel warm is. Op het zuiden. Kijk, die mooie lucht die krijgen we erbij cadeau. Gaat mij nooit vervelen. Jullie misschien wel, maar mij niet. En ons balkonnetje. Ons buitenverblijf. Bij avond.